is weer vrede met je, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Hallo, Carla. Hallo. Carla, je bent ze weer. Ja. Ik moet achter Blanche aan. Oh jee. Dus ik ga een interview voor uw eigen programma? Het is voor de backstage vlog, hè? Oh, de backstage vlog. 3 BM. Goed. En dan mijn mensen zoals ik die een beens gaan in een bijzondere beens. Ja, die meisje het zij voor mij vanuit de windfarm had zij het van elkaar kregen dat mijn weens een optreden waren in het op een programma of ja sites en zij had het voor elkaar box. Maar het had hier. En zij is? Ik ben Barbara. Barbara. Ja, ik ben begeleider op het Noordvliet. Oh joh, wat ga je met druk gewoon dit hier? Dit hier, ja, maar de Dickens, het programma wel even. Ja, maand december bewijzen de kinderen voor deze week het draaien. Dus ik zit het haast werk. Ja, het werd haast druk, ja. Ja, heb ik wat opgehouden. Maar is er wel wat van? Ja, gezellig, het is hartstikke gezellig. Ja, nee, maar ik ga even showen, maar je hebt ook hele pot vorig jaar al. Je bent al een keer hier bezig. Ja, ik denk 2013 dat we eigenlijk volop in de running kwamen weer en zo met het scootje hier versmelling en de gemeente Dat weer? Dat weer eigenlijk. Ja. Dus, hoe is het? Rent hij lekker? Ja, zeker. Kom maar Willem. Ik heb in het lange listje van Nederland Christ klassiekers, Chris Ria, die hebt het bij mij altijd bij. Band Aid natuurlijk. Ik heb wel eens even best gevraagd wat voor is voor de Christ klassieker? Ja, de Band Aid. Deze toch wel? Ja, absoluut. En voor die? Oh, de vrees me worden. Wanneer is de Christ pas klaar? In Guilty Pleasures? Nee. Michael Jackson. Ik jou zie optreden, dat jij gewoon elke keer weer compleet in dienst. Ja, klopt. Ja. Gewoon leeg. Soort van, je zou bijna zonder gedachtes en zo. Gewoon lekker gewoon zijn inderdaad. Ja. Want daar kwam ik ook achter. Klopt het dat jij 3 albums in 1 keer hebt uitgebracht? Ja, ik heb in maart van dit jaar heb ik 3 albums in 1 keer uitgebracht. Ja. En nu heb ik dat weer gedaan. Ja. In hetzelfde jaar nog. Maar zijn er allemaal nieuwe nummers? Nee, want er is 1 dubbel album met een violiste. En het eerste album staan wel nieuwe nummers op. En het tweede deel niet. En ik heb ook een live plaat, een dubbel met de band. En er staat maar 1 nieuw nummer op, maar de rest is allemaal zo anders geworden met arrangementen en zo. En alles. Dus dat is ook heel anders. En een nieuw studioalbum met een kerstnummer erop. En het kerstnummer, ga je dit kerstnummer dan doen straks? Ja. Tuurlijk! Hoe heet het? Merry Christmas. Merry Christmas! Jos Holman. En Jos, jij hebt hier een paar hele mooie kerstgedichten voorgedragen. Ja. Maar ik heb net een verhaal van jou gehoord. Nou, dat is het mooiste dat het een goed verhaal is. Klopt het? Klopt het dat jij vroeger ook boeken verkocht? Nou, ik had mijn eerste gedichtenbureau afgegeven. En dan ben ik net als Frans Bauer. De beste manier om ze te verkopen is huis aan huis. Ja. Dus dat heb ik gedaan. Waar ben je, Blans? Oh, daar. Let nou niet op mij, joh. Sorry. Doe je ding. Handig. De kijkers zitten hier, zeg maar, dus als je het zien ompraten, dan jij er zo. Sorry hoor, ik liet me even afleiden. Nee, maar ik vind het leuk. Maar culturele haardstad, de krijgt het er ook. Ja, maar op een leuke manier. Ik heb er zelf zin in, want het gaat ergens om. Dus we hebben echt, ik ben echt heel gedreven om die dingen. Het is gewoon, ik denk dat het heel belangrijke projecten binnen. Het is om mensen samen te komen en ja, dat is het eerste, om samen te komen. Ja.
Maar ik kom hoe dingen, bewegingen in gang te zetten. Dus ik heel bot het gaat echt over de vraagstukken die je nou leven. Hè? Hoe weet ik veel duurzaamheid, hoe gaan we om met landschap, hoe gaan we om met vluchtelingen, hoe gaan we al die dingen. Dat is daarop gebaseerd. En dat is gewoon interessant om te zien van wat komt er dan. Je mensen om Koeroehaven komt er een discussie op gang. Nou, ik denk, ik weet niet hoe studentjes, maar ik had het idee dat de moraal in deze maatschappij, die had een verhoring nodig. We moeten nog meer in acceptatie met elkaar, denk ik. Dat denk ik. En ik zie dat er echt een hele tijd die erom komt, die vraagt wat oors. Dat vind ik best wel heftig. We moeten best wel oors leven gaan. Dus dat we nou leven en nou consumeren, dat kan dus net langer terug in. Dan ben wij nou achter, het klimaatverandering. Dan gaan we zelf, hoe leven we hier net? We moeten het steken. Dus dat maakt echt best wel soort dingen. Ik denk dat binnen nou en zien hier heel soort dingen die we nou heel gewoon vinden, dan totaal oors binnen. Dit is even een stukje van Dirk en Regina. Ja? Ja, dat was het in het Fries rappen, hè? Ja. I don't need a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. En Dirk maakt het nou al in het Fries dat hier en all I want for Christmas is een Frieske rap. Is er dan Duits trots dan? Begin lekker in het Fries, in het Christ. In het Christ in de koor. Vieren, want een naaier komt er om. Een naaier komt er om. Vol verfrissing, Norwin live. En mensen in de backstage. Lekker maar zien allen op de team. En eigenlijk is het Joet al het naaien. Want vannacht wie? Want vannacht wie? Want vannacht wie? De kwaadste nacht. Dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. I'm dreaming of a white Christmas, could I rhyme? Will your days be merry? Deze komt vanuit Noorderwien live. Wil ik je hem alle jaar een hele noffelijke Christa wensen. Noffelijke Christ. Nou, oké.